grondslag staan. Oh ja, heel goed. Staan zit. Oh ja, en weer naar de start. Oh ja, ben ik helemaal vergeten. Ben ik helemaal vergeten. Hey, als jullie nou uit een beugel gaan, hè, dan moet je wel heel hard roepen, chef! Maar je gaat weer verder. Hè? Je gaat verder. Ja. En dus dan moet je even roepen, hè, want in de eerste lessen mag je keihard roepen, chef, ik heb geen beugel meer. Dan gaat het meteen starten, hè. Want dan kan het wel zijn dat je daar voor je evenwicht verliest. Dus dan, en als je nou merkt van, ik kan mezelf niet meer houden, ja, dan mag je natuurlijk aan het meteen samen vastpakken en anders doe je gewoon zo omlaag. Snap je? Heel goed, dag. Keurig. Goed zo. Ja, met je benen draaien. Zelf blijven mooi stilzitten, Floortje. Oh ja? Zelf stilzitten. Heel mooi stilzitten. Goed zo. En je beentjes doen het werk.